Soms word je geattendeerd op hele bijzondere muziekgroepen. Dat gebeurde een paar jaar geleden met de groep The Analogs. Ik kreeg een telefoontje van een impresariaat en die zei van deze gaan het theater in. Maar ze staan nog niet in het programma. Als je ze wilt hebben, dit is een ontdekking, dat moet je meemaken. Je mag ze programmeren, gewoon als extra bijgevoegde voorstelling in je programma. En omdat er een vertrouwensband bestaat tussen impresariaat en mij in dit geval, en veel collega's van mij ook, loop je dan een risico, maar omdat je toch denkt van wauw, als die het zegt, dan zal het vast en zeker goed zijn. Nou, niks was minder waar. De Analogs presenteren programma's van de Beatles. Zij presenteren integraal verschillende albums. Ze begonnen met de Magical Mystery Tour. Vorig jaar hadden we Sgt. Pepper. Nu gaan ze integraal het White Album van de Beatles presenteren. En het zijn geen tributes, het is geen tribute band. Het zijn 5 muzikanten die aangevuld worden met blazers en strijkers. Op het podium staan op dat moment 13 muzikanten of nog meer. En zij weten zo goed de sound van de Beatles te brengen dat gasten die erbij waren zeiden: zoiets moois heb ik nog nooit van mijn leven gezien. Het is ook heel mooi om naar te kijken, want theatraal gebeurt er wat, maar de muziek, ja, dat moet je gewoon meemaken.